Zojuist aangekomen bij station Twello. Vandaag gaat de wandeling richting Deventer. Op zich Deventer is niet zo heel ver weg, maar laat ik zo zeggen, we zullen wat omweggetjes maken, want we moeten langs 2 kunstijsbanen vandaag. Heel bijzonder. Dat is eigenlijk nog maar 1 keer eerder voorgekomen in Amsterdam, toen we van Jaap Edebaan naar de Olympisch Stadion gaan. Maar vandaag dus 2 kunstijsbanen. Ik vertrek hier zo direct uit Twello en dan gaan we naar de brug over de IJssel. En dan gaan we een hele rondweg rond Deventer maken. Dus vandaar dat we de 20 kilometer wel gaan halen. Volgens mij is het best wel serieus droog. Het riet zie je nog wel, alleen de bodem van het slootje zie je ook. Zo, zojuist lekker een bakje koffie met een kersentaartje, of kersenfly moet ik eigenlijk zeggen, gegeten. Dat smaakte me prima, want de kersen kwamen volgens mij zo van de boomgaard af. Dus het was super lekker. Momenteel loop ik over de brug over de IJssel. Het is de spoorbrug. Rechts van mij ligt de brug waar ooit de film met betrekking tot een brug te ver is opgenomen. Ja, die brug was uiteraard in Arnhem, maar Deventer had een betere locatie en die brug zag er veel beter uit. Ik moet eerlijk zeggen, ik kijk zo'n beetje over de reling heen. Maar het is inderdaad behoorlijk droog in Nederland. Want de IJssel staat echt serieus laag. Nou ja, goed. Straks als we de brug gehad hebben, gaan we naar links. Op naar het IJsselstadion. Voor degenen die een vaarbewijs hebben, rijst de grote vraag: hoe diep is het water hier of hoe hoog is de brug? Volgens mij is het water zo laag dat dat niet meer te bepalen is. Ik sta momenteel voor de laatste restanten van het IJsselstadion. Je kan hier nog zien een stukje tribune en daaronder zit een trafohuisje. Dat zal waarschijnlijk de reden zijn geweest dat dat hier is blijven staan. Maar het geeft wel een beetje een beeld over hoe de ijsbaan was. Het ligt hier pal achter ligt de IJssel. Dus inderdaad, IJsselstadion is dan ook wel een hele logische naam natuurlijk. De ijsbaan was de tweede kunstijsbaan in Nederland, na de Jaap Edebaan. Die was in 1961 gerealiseerd en deze werd gerealiseerd in 1962. Oftewel precies te zijn 27 oktober 1962 is die geopend. Hij heeft hier 30 jaar gelegen. Daarna is hij overgenomen, of tenminste is verplaatst naar de andere kant van Deventer. Dat heet de Skeg. Dus een andere ijsbaan, deels ook overkapt, dus we komen later vandaag. De ijsbaan was altijd best wel een hele belangrijke ijsbaan in de zin van wedstrijden. Ik ken het met name van de IJsselcup, zelf nooit geweest, maar het was altijd een wedstrijd aan het begin van het seizoen. En ik denk ook daarom wel een belangrijke wedstrijd, omdat daarmee je tijden kon rijden om je te kwalificeren voor NK's, EK's enzovoort. Er werden ook best wel hele mooie tijden gereden, want in, nou moet ik het niet liegen, 1968
is door Fred Anton Meijer, een Noor, een wereldrecord hier zelfs gereden op de 5 kilometer in 7, nou hoop ik dat ik het goed zeg, 7:26:2. Best wel een snelle tijd voor die tijd. Wereldrecords werden eigenlijk, ja, als ze in Nederland werden gereden op de Jaap Edebaan of uiteraard in het buitenland. Maar ja, hier is toch echt serieus een wereldrecord gerealiseerd. Ik ga mijn wandeling verder voortzetten en ik ga nog een heel stuk om Deventer heen. En dan hoop ik uiteindelijk weer uit te komen bij de volgende kunstijsbaan, de Skeg. Ik ben zojuist aangekomen bij ijsbaan de Skeg. Eens even kijken. Het is ongeveer 90 kilometer heb ik nu afgelegd. Nog een klein stukje en dan ben ik weer bij de auto en dan kan ik weer naar huis. Ja, deze ijsbaan ken ik zelf niet zo heel erg goed. Ik heb er wel geschaatst en ik heb er ook wel jeugdwedstrijden gehad. Maar niet echt selectiewedstrijden of iets in die geest. Het is wel een hele mooie ijsbaan. Vele innovaties. Er zit een subtropisch zwemparadijs hiernaast waar een warmtewisselaar zit en zonnecollectoren. Ze hebben een hele tent op het dak gebouwd. Kortom, best heel innovatief. De ijsbaan is, zoals ik al eerder vertelde, eigenlijk zo'n beetje na het IJsselstadion hier actief geworden in 1992. Ik zag net een bordje van het gewest dat het 93 is. Ik ben heel benieuwd. Maar goed, dat zien we zo alweer. Ik ga nu naar de auto en dan zit het er weer op.